Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien Live. Op deze versie praten we met een artiest een uur lang. Soms wordt de podcast wat langer. Dan is het gewoon naar Sjen en hij harkje op de site van omroepfriesland.nl. En Joets een bijzondere gast. Ik vind het een hele eer dat ik bij hem thuis kom om met hem te praten over een bijzonder project. Ik had namelijk hoe Boudewijn de Groot. Je weet het misschien, deel 1 is intussen uit. Dat weer een Boudewijn de Groot in het Fries project. Maar er is intussen een deel 2 onderwijs. En daar gaat Boudewijn heel erg volle ondien. Sterker, heel bot om mij werken. Boudewijn, allereerst dankjewel dat ik hier mag zijn. Geen idee wat je zei, maar Dat was wat ging dan van mij? Dat kon ik dan nog horen. Ja, want dat vroeg me eigenlijk een beetje af. Dat Fries, dat is natuurlijk niet jouw moedertaal. Nee, helemaal niet, nee. En nu heb je midden in een project gezeten wat alleen maar over... Nou, alleen maar het gaat over de muziek. Iedereen praat normaal, gelukkig. Dus. Versta je het een beetje? Nou, als jij het zo snel doet, niet. Maar nou, als ik het lees, dan begrijp ik er meer van dan wanneer ik het hoor. Maar het is toch... Ik denk dat het misschien 20% is van wat ik lees, begrijp ik. En verder is het maar ja, dat is niet zo erg. Iedere Fries spreekt Nederlands, dus als ik er niet uitkom, dan vraag ik het wel. We vertalen het graag. Ja. Toch zag ik jou, want ik heb een aantal van die opnamedagen meegemaakt, in de studio zitten, meedenken over de sounds. Maar het gaat natuurlijk ook heel veel over taal en klanken. Had jij genoeg aan de klanken dan, toen je met dat project bezig was? Nou ja, ik wist wat het ongeveer moest zijn. Ik had natuurlijk ook in de voorbesprekingen met Kees de Wolf, die project bedacht heeft en producent is, had ik natuurlijk van tevoren de teksten doorgenomen en de vertalingen en ook bijgeschaafd waar hij vond dat mijn inbreng daar belangrijk was. Dus ik wist van een heleboel woorden wel wat ze betekenden en wat het in het Nederlands was en wat het ook binnen de context van de plaat, van de tekst betekende. Dus daar wist ik, bij het inzingen hoorde ik wel van, nou, ik zou het zo doen. Dus dat was verder niet zo'n probleem. Nee, want je bent toch aan het boetseren eigenlijk. Hè? Die taal en het ritme moet heel erg op die muziek passen natuurlijk. Ja, het is steeds meer ook een stokpaardje van me geworden om heel erg op te letten wat je precies aan het zingen bent. Ook inhoudelijk? Dat het niet alleen gaat om de melodie. Het is niet alleen maar een liedje dat voornamelijk bestaat uit muziek. Je vertelt een verhaal als het goed is. En je wilt iets zeggen, je wilt iets duidelijk maken. En dus moet het niet alleen verstaanbaar zijn, maar je moet ook een zeggingskracht hebben. En daar hebben we natuurlijk veel tijd aan besteed. Is dat door de jaren heel erg veranderd dan? Uw benadering van... Nou, als ik mijn eerste platen terugluister, dan denk ik, oh mijn god, dat had ik allemaal veel beter kunnen doen. Want ik lette daar totaal niet op. Ik zong inderdaad een liedje en die tekst, ja, die zong ik omdat er nu helemaal tekst was. En ik wist wel waar het over ging, maar ik lette verder niet zo op klemtonen en dat soort dingen. En dat is door de jaren heen ben ik dat steeds belangrijker gaan vinden. Want als je het over die beginperiode hebt, want u hebt met meerdere tekstschrijvers gewerkt, dus niet alleen met Leonard Knight, maar ook met anderen, was het dat toch meer het gevoel van, nou, hier heb je het onderwerp, red er maar mee dan? Dat je zelf niet heel erg in die inhoud zag, dat je het een ander liet doen? Nou, ik heb eigenlijk nooit gezegd tegen een tekstdichter, want Lennart noemt het altijd tekstdichter. Hè? Tekstschrijvers waren reclamemensen en tekstdichters waren dan liedjes schrijven.
Nee, ik heb nooit gezegd van ik wil daar en daar graag. Ik heb een paar keer misschien, maar ik liet het altijd over aan degene die tekst schreef. En ik wachtte wel af waar ze mee kwamen. Ja. Maar goed, omdat u nu zegt, ik sta daar heel anders in. Ik ben daar meer mee bezig. Nou ja, de uiteindelijke tekst, waar het over gaat, dat kan me niet zoveel schelen. Tenminste in zoverre als het idee me niet aanstaat, de strekking van de tekst, dan zeg ik dat gewoon. Maar in principe kan je overal een tekst over zijn, ook over deze microfoon. Als je het maar goed doet, als je maar met iets verrassends komt en een nieuwe invalshoek. En het verhaal achter. En daar een verhaal omheen bouwt, dan kan je over de simpelste dingen een tekst maken. We draaien wat muziek en ik dacht, laat ik eens wat anders draaien dan gelijk van die cd. Dat doen we straks, gaan we ook nog over praten. En ik vond op internet een uitspraak, die ging over Jan Rot. Op dit moment ernstig ziek, maar hij speelt nog, schrijft nog nummers, heb ik begrepen. En u noemde een van zijn albums toch wel een van de beste die er ooit heeft bestaan. Schout bij Nacht. Ja. Vindt u dat nog steeds? Ja, dat vind ik een van de beste Nederlandstalige platen. Ja. Kun je dat definiëren? Waarom? Is dat een gevoel? Nee, kijk, Jan Rot heeft een ontzettend moeilijke stem. Om naar te luisteren. Dat vond ik altijd. En dat vinden een heleboel mensen. En er zijn mensen die het prachtig vinden. Maar er zijn ook een heleboel mensen die moeite hebben met zijn manier van zingen. Met de klank van zijn stem. Dat had ik ook. Totdat ik deze plaat hoorde. En daar viel alles samen. Zijn stem hoort bij de liedjes die hij op die plaat heeft gezet. Zijn manier van zingen past perfect bij die liedjes. De teksten op die plaat zijn echt erg goed. Het zijn ook een paar gedichten bij, dus die zijn niet van hem. Maar wat hij zelf heeft geschreven zijn prachtige teksten. De keuze van de gedichten vind ik mooi, vind ik passen in het geheel. De muzikanten zijn fantastisch. De arrangementen zijn simpel, maar zeer adequaat en to the point, zou ik in het Engels willen zeggen. En het klinkt allemaal goed. Het is zeer evenwichtig gemixt. Dus het is eigenlijk een complete plaat wat dat betreft. En in deze plaat komt het dichter bij uw ideaal van hoe liedjes moeten klinken dus? Daar heb ik niet zozeer een ideaal over. Dat hangt er gewoon vanaf. Als het me aanspreekt, dan spreekt het me aan. En het heeft ook iets met smaak te maken. Goed. Het heeft met smaak te maken. Het is ook, wat ik net zei, als het allemaal samenkomt, is het oké. En of het nou hard rock is, of dat het nou een simpel een gitaartje met een bas is, dat maakt me niets van uit. Als het op mij werkt. De laatste, ik weet niet of het de laatste plaat is, maar de plaat van Janis Ian, Focus, The New Black. Daar gebeurt zo weinig muzikaal. Tenminste, qua arrangementen. Het zijn heel weinig instrumenten. Maar die plaat die klinkt waanzinnig. En die klinkt heel vol. En meer was er niet nodig op die plaat. Dus het hoeft allemaal niet veel te zijn. Als het maar zeggingskracht heeft. Als het maar overkomt. Dan maakt het niet uit wat voor stijl het is. En hoe vol of hoe leeg het is. De boodschap. Als die maar overkomt. Nou, de boodschap. Het verhaal van Lennart zei altijd van voor boodschappen ga je maar naar Albert Heijn. Zit er wel op. Dus. Maar het is meer het liedje wat je wil brengen. Ja, het verhaal dat je wil vertellen en de sfeer die je wil overbrengen. Daar gaat het om. De beluistering bij Jan Rot. De Draaimacabin. Dit is Schout bij Nacht. Schout bij Nacht van Jan Rot. We draaien niet in deze bijzondere 1 op 1. De gast is Boudewijn de Groot. Martijn komt draait met de gast bij hem. Zit op een prachtige tafel hier en we hadden muziek. En hij neemt de Schout bij Nacht een van de beste Nederlandse albums ooit. En daarom vond ik het wel mooi om even te draaien. Hij sterk wel liep voor de nieuwe generatie. Zeker als je door bijvoorbeeld de familie had. Ik zag je laatst in een talkshow met je kleindochter, Meis. Ja. Hoe is dat even als muzikant om de jonge generatie bezig te zien met misschien wel een nieuwe of misschien wel een hele ouderwetse manier van muziek maken? Hoe sta jij daarin? Hoe kijk je daarnaar? Nou, als het je kleindochter is, per definitie positief. Ja, ja, kun je moeilijk objectief zijn. Nee, maar de generatie denkt ook weer dingen. Ik kan best objectief zijn. Als het
nodig is. Tenminste nodig is. Als er om gevraagd wordt, weet je wel, kritiek, dan ga ik niet voorzichtig zijn. Dan vind ik dat je gewoon eerlijk moet zeggen van dat en dat vind ik niet goed en dat en dat vind ik fantastisch. In eerste instantie ben je natuurlijk altijd geneigd om te zeggen, ik vind alles fantastisch. En ik vind het prachtig dat ze dit doet. Ik ben zeer trots op dat ze summa cum laude geslaagd is voor het conservatorium. Dat is ongelooflijk. Ja, dat gebeurt echt niet zo. Waanzinnig. Ja. En ze maakt muziek van deze tijd. Dit is muziek van haar generatie. En natuurlijk, deze generatie heeft verschillende soorten muziek. Maar wat zij doet, ik weet niet hoe het heet. Ik weet niet of er een naam voor is. Maar het is heel elektronisch en heel, ja, hoe moet je het zeggen? Sporadisch, zou ik bijna zeggen. Het gebeurt hier iets en dan gebeurt er daar iets. En er is een soort basis van bas en drums. Maar dan hoor je weer een synthesizertje die wat doet. En dat zijn allemaal heel eigen dingen. Het is wel binnen een bepaalde stroming, dus het is niet de enige die dat doet. Maar het is verrassend en inventief. En het is iets wat ik nooit zo zou doen, want ja, dat zit niet in me. Maar het spreekt me wel aan. Ik vind het wel mooi. Maar zij denken ook, begreep ik, niet in termen van klanken en instrumenten en zo. Maar zij werkt met frequenties. Ze arrangeert met frequenties. Ik heb geen idee wat dat inhoudt, want ik kan er ook geen voorstelling van maken. Maar zo denkt ze. Ik kan ook niet. Als ik iets hoor, dan denk ik niet, oh ja, dat is 20.000 hertz of zo, weet je wel. Nee. Maar ik weet ook niet of dat precies is zoals zij denkt. Maar zo verwoorden ze het. Toen ik aan haar vroeg van, maar hoe zoek je dan je klanken, je instrumenten? Ik zoek frequenties, zei ze. Ja, oké. Ja. Reden dat ik ook vraag is, het is een nieuwe generatie en die zijn dus met muziek van nu bezig. U bent liedjesschrijver, verhalen vertellen. Hoor je toch nog in zo'n nummer of nummers van zo'n jonge muzikanten toch nog wel weer het liedje terug uiteindelijk? Of is het zo fragmentarisch en sporadisch wat u zegt? Nee, maar dat is het arrangement. Ja. Nee, er is natuurlijk een basis van de melodie en de tekst. Dus ook bij rap is dat in principe ook zo. Ja. Dus ze vertelt wel iets. Het is niet altijd even verstaanbaar, maar dat schijnt ook in die stijl niet zo belangrijk te zijn. Ik kreeg een beetje de indruk dat de stem daar meer gebruikt wordt als instrument. En dat de tekst meer gebruikt werd als een soort de noten, zal ik maar zeggen. Maar ze vertelt wel een verhaal. En dus wat dat betreft is het gewoon een conventioneel liedje. Het zijn akkoorden, het is een melodie en er is een tekst. Ja. Dus in dat opzicht blijft het liedje als zodanig. Ja, dat blijft wel leven, ja, ook nu dus. Ja. En ik kan me voorstellen dat voor een liedjeschrijver als u, dat ook wel weer mooi is, dat het doorgaat, maar op een andere manier. Nou, ik vind dat iedereen en iedere generatie dat voor zichzelf moet weten. Het hoeft niet per se door te gaan, maar ja, ik kan me ook niet anders voorstellen dan wanneer je besluit om liedjes te gaan zingen, dat je iets anders zou doen dan een tekst op een melodie. En of het nou een melodie is die geen melodie is, zoals bij rap, dat zit toch wel een soort van, ja, geen melodie, maar toch een bepaalde lijn natuurlijk. Ja. Verandering. Dus dat blijft altijd bestaan, denk ik. Ik kan me geen voorstelling maken van hoe je een liedje zou zingen zonder die basiselementen. We beginnen een illustratie, want ik ga even de noemer van Meis Kleerzet en dat heet Veel. Je zegt dat je me wel begrijpt. Meis met nummer Veel. De Pakensisser, zeggen wij. De wat? Zie je wel? De Pakensisser van Boudewijn de Groot.
Ja, Het kleinkind. Ja, kleindochter, ja. Officieel de pakezegger, maar in het Nederlands klinkt het dan weer niet. Pakezegger. Ja, dat zeg je. Paken is opa. Paak is opa. Ah, ja, de opa-zegger moet dan. Ja. Nee, Oké. dat klinkt niet, hè, die vertaling. Opa zeggen, dat nee. Oomzeggers bestaat wel, maar opa-zeggers, dat nee. Nee. Nou, dan houden we het woord bij het origineel en kleindochter. Ja, precies. En ik pakenzegger. Dat brengt mij wel op... eigenlijk bij de eerste cd, Boudewijn de Groot in het Fries. Hoe ben jij in aanraking gekomen met Kees de Wolf en dat project in eerste instantie, voordat die eerste cd is uitgekomen? Nou, we kregen een mail van hem dat hij dat wilde gaan doen. Dat hij bezig was met het vertalen van liedjes uit mijn repertoire naar het Fries toe. En ja, of ik dat goed vond. Ja. Krijg je veel van dat soort mensen? Nou, niet om ze te vertalen. Nee. Maar wel mensen die jou willen coveren of ja, iets met kijk, tekst. er zijn veel mensen die thuis dan een opname maken met een gitaar of een piano. En soms is het ontzettend goed en soms is het wat minder. Maar ik vind het, per definitie vind ik het leuk dat mensen bezig zijn. Het hoeft niet per se mijn liedjes te zijn, wat dan ook. Maar mensen die thuis bezig zijn met dat soort dingen en daar helemaal in opgaan en hopen dat het fantastisch is. En soms is het ook fantastisch. Of ze zitten teksten te schrijven, die sturen ze dan op. Maar dan dat heeft iets ontwapenends, iets aandoenlijks, klinkt een beetje betuttelend. Maar ik vind het fantastisch dat mensen daar mee bezig zijn. Dat ze niet alleen maar niks doen. Dat ze iets proberen te creëren. Dat spreekt me ontzettend aan. Want je reageert regelmatig ook. Hè? Want ik kreeg een mail van een meisje uit Friesland. Die had even jouw nummers ook overgezet trouwens toevallig in het Fries. Ja. En die was helemaal overdonderd dat hij nog een mail terugkreeg van... Nee, kijk, als het er nou 10.000 per dag waren, zou ik dat waarschijnlijk niet doen. Maar het is allemaal te overzien. En ik ga niet, er wordt veel gevraagd, zeker nu in de coronatijd, wordt veel gevraagd of ik voor het zoveelste huwelijksfeest van de ouders, of de verjaardag van opa, of het overlijden van dit of dat, of ik dan een videoboodschap, en soms gaan ze zover of ik dan avond wil zingen speciaal. En dat doe ik dus niet meer. Dat heb ik in het begin 1 of 2 keer gedaan, maar dat werd... En ik ben ook bang dat het dan op social media komt en zo. Dat wil ik allemaal niet. Dus dan beperk ik me tot het schrijven van een persoonlijke mail. En daar blijft het dan bij. Maar het wordt... mensen zijn ontzettend mee bezig. Wel mooi. Maar ik vind het mooi als ze zelf iets creëren. Ja. Zo ook met deel 1. Wat was je eerste indruk ervan? Van, in het Fries, wat gebeurt hier nou? Of... Nee, ik vond die vertalingen, toen hij ze weer terugvertaald, zijn vertaling weer terugvertaalde naar het Nederlands. Ja, maar hij moest natuurlijk uitleggen. Wat hij ervan gemaakt had. En dat bleef allemaal heel erg dicht bij het origineel. En sommige uitdrukkingen, die past hij dan aan naar wat er dan in Friesland gebruikelijk was in zo'n situatie. En dat af en toe dacht ik, een beetje zoals bij Verdronken Vlinder, een beetje verzopen. Ik denk, ja, verzopen, dat zeggen wij in Nederland, is een soort plat, weet je wel. Want ik verzuip en dat moet verdronken zijn. Maar dat schijnt in Friesland normaal gezegd te worden. Weet je, als iemand verdronken is hij verzoppen. Verzopen, ja. Verzopen, ja. Oké, sorry. Nee. Ja, ik bedoel dus dat vond ik even vreemd. Maar... verzopen, protter. Ja, protter, dat begreep ik niet helemaal. Maar ik begreep ook van hem dat er geen woord voor vlinder was. Dus maar ik heb ook een vertaling van een meisje in Friesland die Verdronken Vlinder ook vertaald heeft. En die heeft het gewoon over verzoppen vlinder. Ja. Dus vlinder bestaat wel degelijk. Maar sommigen schrijven het met een T, want het flinter. Een flinter, dat kan ook nog kunnen. Maar, ja. Maar goed, maar dat soort dingen, daar hadden we het dan over. En zo kregen we wat meer contact.
En toen kreeg ik uiteindelijk de cd zoals die geworden was. Maar toen had ik verder nog niks mee te maken. En dat klonk allemaal waanzinnig. Hij had, de arrangementen had hij helemaal laten maken en spelen zoals het origineel. En de zangers en zangeressen die hij gebruikte, die waren echt goed. Dus daar was helemaal niks op aan te merken. Ik vond het een prachtige cd. Er waren een paar dingen waarvan ik dacht van nou, jammer dat ik er niet bij was. Dus dat heb ik toen gezegd tegen hem. Zei hij nou, ik heb nog meer nummers liggen. En ik was, als dit nou een succes is, dan ben ik van plan om nog een tweede te maken. Ik zei nou, daar wil ik dan heel graag bij zijn. Nou, zo is dat verder, heeft dat zich ontwikkeld. Gaan we straks verder over praten. We beginnen eerst de nummer draaien van die cd. De twaalf zit ik er maar even bij. Dit is Jimmy, maar dan op zijn Friesk. Senna Black en de uitvoering van Boudewijn de Groots, Jimmy. Beter dan het origineel. Vind je? Ja, zij zingt het waanzinnig. Ja, ik vind het fantastisch ingezongen. Ja. Ik zeg je, het begint even moeilijk kijken en daarna begon er een soort glimlach over je. Oh nee, kijk. Nee, maar is zit je dan te genieten? Ja. Nee, ze zingt het echt. Nou, iedereen zingt fantastisch op die plaat hoor, dat moet ik zeggen. Maar dit zo had ik het moeten zingen. Je vindt van jezelf dat dat niet zo was? Ja, nee, maar dat vind ik van een heleboel nummers die ik van vroeger, die ik nu terughoor, dat ik denk van, weet je wel, die zing ik nu beter. Had ik toen zo moeten doen. Hoe kwam dat? Te gehaast of zo? Nou, te weinig ervaring en te onzeker ook waarschijnlijk. Ik schreef een melodie en dat was de melodie en daar durfde ik niet van af te wijken. Ik weet niet waarom. Dus dat is. Ja, later ben ik daar veel vrijer in geworden. Was dat een soort druk die je jezelf dan oplegde? Of is dat. Je was natuurlijk wereldberoemd in Nederland. Is dat een soort druk van buitenaf om maar te moeten presteren? Nee. Het was. Ja, dat was de melodie en daar hield ik me aan. Zo. Zwart-wit. Ja, een beetje gezagsgetrouw naar mezelf toe. Weet je wel. Maar het is ook een kwestie van energie. En de energie die zij heeft, die had ik niet. En die heb ik nog steeds niet. Ik heb een totaal andere stem. Zij zit veel meer in een soul, bijna blueshoek. Hè? Ja, maar ze zingt echt helemaal daar naartoe, weet je wel. Knallend vooruit. En ik ben wat dat betreft veel introverter. En dit nummer kon wel zo'n uitgesproken zangeres gebruiken dus? Nou, het leek ons een goed idee om het eens een keer door een vrouw te laten zingen. Want maar ook één met lang uithalen. Hè? Dus het is, Ja, en dus nee. Maar ik weet nog wel dat we in de studio waren en ze zong het in. En ik hoorde dus, het was klaar. En ik keek naar Kees. Ik zei, wat zingt ze daar nou aan het eind? Zingt ze daar nou naast de pot gepist? Dat verstond ik. Ik weet niet wat het is in het... Ik zal nog een klein stukje. Wat ze zingt, even u. Ja, wat het team WhatsApp is. Dit gaat over je boodschappen. Nou ja, maar ik verstond dus... neem de pot gepist. Ik dacht, wat zingt ze nou? Ja. Nou, hij legde... Ja, dat is wel een hele vrije interpretatie dan. Ja. Maar zo'n nummer, nou goed, het is 2021, in het Fries, zo'n zangeres. Ja. En daar kun je dus nog heel blij van worden. Ja. En ook, want voor ons is dat een klassieker, die is natuurlijk erin gehamerd met Boudewijn de Groot en zijn stem. Ja, dat wordt er nu overgenomen door Senna Black. Hoe voelt dat? Ja, fantastisch. Ja. Nee, ik heb totaal geen jaloezie of wat dan ook. Hoe mooi, dat een soort legacy gevoel. Ja, ik vind zo, nou wat ik net zei, zo hoort het gezongen te worden. Je hebt het zelf nog eens een keer in Duits gedaan, toch? Ja, we hebben allemaal geen succes. Gaan we ook niet draaien? Nee. Hoe kwam dat? Ja, dat vanuit Duitsland kwam het verzoek of ik niet wat nummers van in het Duits kon vertalen. En dat was Jimmy. Nou, een hele LP werd dat. Maar dat sloeg nergens op. Nee.
Bleef Jimmy wel Jimmy of had je daar Ik weet niet meer. Walter of zo van? Nee, ik geloof dat Jimmy wel Jimmy bleef. Maar Spaarne werd de alte Vloes. Ja, fantastisch. Ja, wat grappig. Ja, Even een straatje. erover. Ja. Deel 1 is uit. Dan heb jij aangegeven naar Kees de Wolf van ik hoor nog wel dingen. Daar zou ik me wel tegenaan willen bemoeien. Had je voor jezelf al een bepaalde rol dan in gedachten? Van als ik erin stap, dan ga ik dat doen? Of? Nee, gewoon adviseur, zou ik maar zeggen. Erbij zitten en op bepaalde momenten zeggen van ik zou het zo of zo doen. Of let daar even op. Of, ja, en dat is het uiteindelijk ook geworden. Maar op veel momenten meer dan ik aanvankelijk bedacht. Dus het werd... ik heb me er erg veel mee bemoeid. Ja. Dat was met instemming van Kees en van Rogier, de technicus. Dus en ik denk dat de zangeres hopelijk het alleen maar prettig vonden dat ik hier en daar wat aanwijzingen gaf. Ja. Wat drijf je op zo'n moment daarin om je ermee te bemoeien? Is dat meehelpen? En wat me in de eerste plaats drijft is dat het gedaan wordt zoals ik het eigenlijk had moeten doen toen ik het zelf deed. Wat ik daarnet ook zei over Jimmy. Dat letten op wat je zingt en dat de klemtonen goed zijn en dat je de woorden die belangrijk zijn binnen een context, dat je die ook duidelijk maakt en een bepaalde nadruk geeft zonder dat het natuurlijk allemaal te overdreven wordt. Kortom, dat je het verhaal vertelt zoals het er staat. En dat is eigenlijk het voornaamste waar ik mee bezig heb gehouden in de studio tijdens het zingen. Want jij bent ook producer geweest. Je hebt meerdere platen ook geproduceerd van anderen. Ja. Zat je ook half om half een beetje op die producerstoel dan? Of? Dan zit je wel... op dat moment ben je dan wel een soort producer, ja. Ja. Meer dan alleen maar adviseur. Ja. Want wat is in jouw ogen een goede producer? Nou, een goede producer Gaat het over de eindsound? Of vind je het ook belangrijk om in nummers te kruipen en te knippen en te plakken? Nee, er komt zoveel bij kijken. Want het begint al natuurlijk met het uitzoeken van het repertoire. Je gaat met een artiest zitten. Zeker als hij zelf zijn nummers schrijft. Ga je zitten en kijk, een artiest heeft altijd het laatste woord. Dus als ik zou zeggen van dat nummer vind ik echt niet, zou ik niet doen. En hij of zij wil het per se, dan gebeurt het domweg. En daar praat je dan over. Zo stel je dan het repertoire voor een plaat samen. En dan praat je over hoe het gearrangeerd gaat worden. En daar heeft een artiest, als het goed is, ook zelf ideeën over. En daar kan je wat aan toevoegen of bijschaven of wat dan ook. En zo kom je dan tot de nummers zoals ze op de plaat moeten komen. En dan ga je de studio bespreken. Je gaat de muzikanten bestellen als het studiomuzikanten moeten zijn. En dat doe je ook in overleg. Misschien heeft een artiest wel een voorkeur voor bepaalde muzikanten. Alles gaat in overleg uiteraard met de artiest, zal ik maar zeggen. En dan ga je de studio in en dan let je erop dat het allemaal gespeeld gaat worden en klinkt zoals het zou moeten. Maar alles uiteindelijk naar tevredenheid van degene die de plaat maakt. En die heeft altijd het laatste woord, vind ik. En zo ga je stapje voor stapje verder. Want in dit project lijkt me dat best ingewikkeld. Want je hebt het origineel van vroeger. Je hebt nieuwe teksten. Je hebt een nieuwe natuurlijk zangers, nieuwe muzikanten. Ja, maar hier is niet iemand die... hoe moet je het zeggen? Het schip... Er is geen roerganger, zou ik maar zeggen. Nee, geen kapitein. Kapitein, nee. En wel dus 4 stuurmannen misschien. Er is een reder, en dat is Kees. En er is boordpersoneel. En dat zijn de muzikanten en de zang. Begrijp je? Dus ja... je kan niet zeggen van jij hebt het laatste woord. Maar uiteraard laat je de zangers en zangeres doen zoals ze denken dat het moet. Die hebben natuurlijk ook een eigen interpretatie. Hè? Ja. En daar kan je dan
aanschaven en zeggen van nou, ik zou het zo doen. Oké. U hebt van tevoren alle artiesten die mee hebben gedaan, de zangers, heb je ook ontmoet. Vindt u dat belangrijk? Om even kennis te maken? Nou, Kees heeft ze natuurlijk in eerste instantie uitgezocht en voorgesteld. En dan waren er een paar mogelijkheden per liedje. En daar kozen we dan uit. En soms bleek het geen gelukkige keuze te zijn. En dat werkte dan niet in de studio. Dus dan moesten we iemand anders zoeken. Maar u vond het ook wel belangrijk om van tevoren even kennis te maken? Gewoon even, het is meer een inschatten van iemands kwaliteit is er. Ja, en of die bij het nummer past. Grietje kende ik natuurlijk van de eerste plaat. Maar verder kende ik ze niet. Maar dat is geen probleem natuurlijk. Dan gaan we het nummer van de cd draaien. En dit is heel anders dan we kennen. Die zoons is Jan Klaassen. Dit had iets met Beppe te krijgen. Luister maar eens. Uw Beppe zit op Twitter, ja daar had ze een account. Ze kunt chatten van New York om onze ziel. Ja, Jelle B. En uw Beppe zit op Twitter. Wel bekend natuurlijk als het verneemde noemer Jan Klaassen. Ja, hoe luistert Petter. Ja. Ja, dat was even schrikken eigenlijk toen Kees met die vertaling kwam. Ik dacht dat meestal blijft hij dicht bij het origineel. Maar hier kwam hij opeens met een totaal andere. Maar ja, dat prima. Ik vind. Maar hij zingt het ook. Ja, vind je dit mooi ingezongen? Ja. Met hij zingt het vrolijk. Weet je wat? Hij maakt het levend. En het is niet alleen maar de melodie gezongen. Hij geeft er ook een soort. Ja, ook energie en ook vrolijkheid aan. En een soort. Wat ze dan in het Engels heet een tongue-in-cheek. Weet je, zo'n beetje speels, zou ik maar zeggen. En is dit weer zo'n voorbeeld waar u het al eerder over had van je moet het verhaal vertellen en kruip als het ware in dat verhaal? Dit is natuurlijk een recht toe, recht aan verhaal. Het is een vrolijk, het is een anekdote meer. Dus daar valt op zich qua sfeer, emotie weinig mee te doen. Behalve de enige emotie is dat het vrolijk is. En dat is het van begin tot het einde. Dus dat doet hij. En meer hoeft het niet te zijn. En het woord Twitter in. Twitter, ja. Ja, wie had het ooit gedacht dat dat in een tekst van een nummer van die... over 50 jaar weten bij God niet waar hij het over heeft. Wat zou Twitter zijn? Dan moet je dat googlen. Misschien is Google er nog wel niet. Nee. Herinnert u zich nog hoe je dat nummer heeft geschreven? Nee, het was het eerste nummer dat Lennart en ik schreven voor Rob. Rob de Nijs. Ja. En heel direct, dus het was niet eentje die op de plank lag, maar... Nee, het was speciaal voor hem geschreven. En Rob kwam toen van de televisieseries Oebelen en Kunt u me de weg naar Hamelen vertellen, meneer. En dat waren kinderseries voor de jeugd. En volwassenen vonden het ook fantastisch. Maar het was ontzettend populair bij de jeugd van toen. Dus dat was zijn publiek op dat moment. Maar hij was daarvoor natuurlijk popzanger. Dus ja, ik vond het een beetje... Ik wist niet zeker of we nou weer direct terug moesten naar die popmuziek met hem. Omdat we nog een beetje bij het jongere publiek moesten blijven. Dus dat voor het laatste hebben we toen gekozen. En dat werd dan Jan Klaassen. Maar wel met een beetje stevige begeleiding. En daarna kwam zuster Ursula, wat dan alweer iets volwassenere tekst was. En wat ook meer naar de popmuziek neigde, een beetje country. En toen konden we verder met meer naar de popmuziek. Blijft zo'n nummer ook heel erg bij je hangen? Of is het juist, ik schrijf het voor, in dit geval Rob de Nijs. Nou is het ook een beetje van hem, gevoelsmatig dan ook. Ja, het is... Ga er maar mee aan de haal. Doe ermee wat je wilt, bij wijze van spreken.
Ja, hij mag ermee doen wat hij Maar wil. ben je ook bij de opnames geweest Ik bijvoorbeeld? weet niet of hij het nog zingt. Maar Ja. wat? Nee, Rob de Nijs heeft het opgenomen. Ja, maar ik heb die plaat geproduceerd. Ja. Dus ik was per definitie Echt helemaal, bij de opname. Ja. Oké. Ja. Is dat heel erg veranderd? Dat hele idee van hoe je een plaat produceert bij u? Of doe je het eigenlijk nog wel op... Nee, in principe doe ik het op dezelfde manier. dezelfde insteek? Ja, goed, de middelen zijn anders en soms verbeterd en de keuze is groter. Dat maakt het aan de ene kant makkelijker en aan de andere kant ook wel moeilijker. Want nu vroeger hadden we 8 sporen of 4 sporen zelfs, maar ook op een gegeven moment 16 sporen. Nou, dat was al heel wat. Kon je tenminste wat kiezen en wat beter. Met mixen was het allemaal wat makkelijker. En dan zeiden we wel eens tegen elkaar van... God, hadden we maar wat meer sporen. Dus toen kwamen er 24 sporen. Nou, dat was paradijs, zo'n beetje. Nu heb je een oneindig aantal sporen. Maar dat betekent dus ook dat je soms van bepaalde dingen... gitaarsolo of een zang... dat je zegt van nou, laat het nog een keertje doen. Of nog een keertje. Vroeger was je beperkt. Dan kon je het een aantal keer doen. En daarna werd het allemaal wat ingewikkelder. Maar nu kan je in een bepaald nummer kan je zeggen, nou, zing het nog maar een keer. Dat kan je 10 keer doen, zelfs 20 keer. En dan heb je 20 tracks, 20 sporen met zang. En dan moet je dan uit kiezen. En dat is niet te doen. Dan ga je weer aarzelen van, nou, is die toch beter, die toch beter. Je gaat stukjes, het kan tegenwoordig dus ook natuurlijk, kwam vroeger ook veel moeilijker of niet. Stukjes van het ene spoor gebruiken van, ja, dat klinkt daar wel het beste. Nou, dat zetten we dan op dat spoor, want daar klinkt het wat minder goed. Nou, zo ga je dat knippen en plakken en doen. En op een gegeven moment denk je, ja, god, wat moeten we nou kiezen? Weet je, dan is de mogelijkheden zijn legio en te veel. En de ervaring leert dan ook vaak dat je uiteindelijk terugkomt bij de eerste. Hè? Ja. Bij de eerste. Het klassiek verhaal, ja. Bent u nog heel veel met techniek bezig? Of ooit met techniek bezig geweest? Of was u toch meer muziek en laat anderen de knopjes maar bedienen? Ja, ik heb er nooit iets van begrepen. De enige knopjes die ik bediende was als er gemixt werd. Dan zaten we met z'n 2 of met z'n 3 naast elkaar. En dan hadden we zoveel vingers. En die schoven dan allemaal de faders van de mengtafel. En tijdens het mixen. En zo zaten we dan. En dat was experimenteel. En nu kan je dat zelf doen en zo'n computer onthoudt dan wat je gedaan hebt en dat krijg je dan altijd weer terug. Dus je kan je met dit bezighouden en dat zet je dan in het geheugen van de computer en dan hou je met die sporen bezig enzovoort. Dus dat is allemaal wat dat betreft een stuk makkelijker, maar het is wel de romantiek van het bij elkaar zitten en knutselen en hopen dat het goed gaat. En als het niet goed gaat, dan moet je het nog een keer doen. Weet je wel. Dus dat ging vaak met vloeken, maar terugkijkend zeker had het wel iets romantisch. Wat je met noemen draait van de CD. Dit is een monumentaal nummer in de draai met Breden. Pastorale. U de dier dat ik zelf het lippenslucht zeg. Pastoraal uit 1968 zit ik er voort maar even bij. Noord van Boudewijn de Groot en Lennart Nijg. Ooit geschreven voor Ramses Shaffi en Lisbeth List, hè, volgens mij. Ja. Ook weer specifiek zoals u voor Rob de Nijs een nummer schreef, dat je echt dacht, dit ga ik voor hun schrijven. Ja, het verzoek was om een duet te schrijven. En dus Lennart zag Ramses voor zich als een soort grote theatrale figuur. Dus dat werd de zon. En ja, Lisbeth was dan het verlegen, het meisje. Ja. Wat is zo'n nummer bij het schrijven? Ik neem aan, hoe schreven jullie nummers? Gitaar, piano, ga je wat zitten pingelen of zo? Want dit is uiteindelijk een redelijk uitgesproken bombastisch nummer geworden. Is het ook in beginsel zo geschreven? Het is wel gelijk geschreven met de bedoeling dat het gedeelte van Ramses dat groot zou worden.
En als het dan helemaal, dat speelt zich dan dus af boven aan het zwerk, zou ik zeggen, de hemel. En dat als het dan teruggaat naar dat strand waar dat meisje dan zit, dat het dan ook klein zou worden. Dus dat, met dat idee is het wel geschreven. Maar ja, verder laat je het aan de arrangeur over om dat dan inderdaad in muziek om te zetten. Ja. Had u vaste arrangeurs? Ja, ik had zoveel mogelijk werkte ik samen met Burt Page. En die was een waanzinnig muzikale en inventieve arrangeur was dat. Dus die heeft vanaf voor de overlevende tot en met de eenzame fietser heeft hij alles helemaal gearrangeerd. En van de eerste LP heeft hij Welterusten mede-president is bijvoorbeeld van hem. Dus daar werkte ik het liefste mee. En dit is geschreven voor eind jaren 60. Dus toen werkte ik nog met Burt. En nu, 2021, ook hier weer even de vraag. Hoe luistert u nu naar deze opname van Siep van der Ploeg en Lotte Broeksma? Nou ja, kijk, er is maar één die zo theatraal kan zingen als Ramses, en dat is Ramses. Maar Siep komt een heel eind in de richting. Het hoeft ook allemaal niet zo vreselijk theatraal te zijn. Het mag best ook wat minder. En die twee samen, Lotte en Siep, dat matcht, dat past heel goed bij elkaar. En Siep doet het prachtig. Ja. Ja. En dan hoor ik Lotte, jong talent, jonge stem. Ja. En dat klopt dan voor mijn gevoel wel in dit nummer. Ja, het is kijk, het hoeft. Kijk, Liesbeth was wat ouder, denk ik, toen ze het zong. Maar had toch een redelijk, natuurlijk nog jonge stem. Maar leeftijd maakt eigenlijk niet eens zo heel veel uit. Weet je, het moet niet echt een oude vandaag zijn. Maar het kan een oude vrouw zijn. Eigenlijk kan het ook een bij wijze van spreken een tiener zijn. Weet je wel, dat zonder dat het meteen iets wordt van kindermisbruik of zo. Weet je, maar het is wat dat betreft maakt het niet zo heel veel uit. En hetzelfde geldt voor de partij van de zon van Ramses. Dat hoeft niet zo theatraal te zijn, maar het moet natuurlijk wel toch een duidelijke, rijpere man zijn. Je kan daar niet een jonge zanger neerzetten. Ik neem aan dat u Siep misschien al wel een beetje kende van de kast, hè? Tenminste qua stem. Lotte was denk ik voor u volledig nieuw. Ja. Bent u dan nog verbaasd of verrast of zo? Als je zo'n stem hoort, een jong talent en dan ook nog uit Friesland? Ja, maar ik heb in de aanloop naar de opnames toe heb ik wat vaker geluisterd wat ik kon vinden op internet aan YouTube en zo. Aan Friese zangers en zangeressen, maar er zijn ontzettend veel. Heeft u dan ook onder andere over de streep getrokken om mee te doen? Nou, niet. Je gaat ook naar een regionaal project. Dat kan ook vreselijk worden natuurlijk. Hè? Ja, nee, maar over de streep getrokken niet. Nee, ik kan me niet voorstellen dat er in heel Friesland niemand, geen enkele zanger of zangeres te vinden zou zijn. Dus dat was niet zo'n punt. Maar ik was wel blij dat met wat we uiteindelijk in de studio gehad hebben. Stuurt u zo'n zangeres, hè? Lot is vrij jong. Ga je dan voor je gevoel gewoon zitten, nou laat me horen wat je hebt? Of heb je dat ook nog bijgestuurd? Nee, in eerste instantie zingt ze gewoon zoals ze denkt. Want ze heeft het natuurlijk voorbereid. Ja, thuis hoeven. Dat hebben ze allemaal gedaan. Dus ze weten wat ze zingt en hoe ze het wil gaan doen. En ze houden zich heel erg aan het origineel ook, heb ik gemerkt. En ook mijn intonaties en mijn fraseringen.
Dus ook vaak met de verkeerde klemtonen. En daar heb ik dan gezegd van... Oké, dat heb ik verkeerd gedaan op het origineel. Zo zing ik het ook niet meer. Weet je wel, als ik nu een liedje zing van vroeger... dan let ik op dat ik nu de klemtonen zo goed zing. En, dus daar hebben we wel op gelet. Maar in eerste instantie zingen ze wat zij vinden zoals het moeten zingen. Ja. Ja, dan komt de baas zelf zit erbij. Hè? Dus dan kan ik me iets bij voorstellen dat je gaat zitten van... nou, als hij het maar goed vindt. Hè? Dus... Ja, nee, dat kan ik me ook wel voorstellen. Maar het is niet zo dat ze beginnen te zingen... dat ik meteen zeg van oké. Dat soort producers heb je ook. Ja. Ja, nee, maar dat vind ik... Dat kan niet. Het is ook onzin. Dus dat... nee. Maar er was wel één dingetje dat in... Apocalyps. Dat zingt Lotte ook. En dat zingt ze fantastisch. Echt, het is heel prachtig. Maar er was één dingetje in de melodie. Dat zong ze steeds anders dan ik het zong. En anders dan ik het had geschreven ook. En dat was een heel klein intervalletje. Dus afstand tussen twee tonen. En dat was niks. Weet je, een detail, dat niemand hoort dat. En als iemand het wel hoort, dan is het nog niet iets waarvan je zegt van, nou, dat is wel heel, dat kan niet, weet je wel. Dus onzin eigenlijk. Maar ik vond het heel belangrijk. Dus ik hoorde dat later pas. En dus ik zei tegen Kees van, Kees, ze zingt daar dat en dat. En het moet eigenlijk zijn dat en dat en dat. Oh, ik zeg... Vind je het erg om dat nog een keer te doen? Dus dan hebben we Lotte speciaal naar de studio laten komen voor dat ene dingetje. Maar ja, dat. En ik weet dat het niks voorstelt, maar ik weet ook dat als ik die plaat dan later, over een jaar of zo, hoor. En ik hoor dat ik iedere keer denk van, hadden we dat nou, weet je wel. Nou, dat is waar we het er straks over hadden. Je hoort een plaat en veel later... en dan ga je opeens dingen horen... waarvan je denkt van, dat hadden we toch anders moeten doen. En dat wilde u nu overkomen. En dat... Ja, maar ik vond het belangrijk. Niemand vond het belangrijk. Maar gelukkig vond Kees het voor mij belangrijk genoeg... om toch te zeggen van, oké, dan doen we dat nog een keer. En Lotte, die vond het gelukkig ook niet erg. Dus die is toen speciaal daarvoor nog... naar de studio gekomen om dat ene stompzinnige... Maar ja, het gevoel is wel goed. Maar het is nu perfect. Maar dat is in Apocalypse, dus niet in Pastorale. De wet, jawel, bij Grietje Melgers, oftewel Griets en Boudewijn de Groot. Hoe luistert u hiernaar? Want het is niet meer een ander, hè? Dat weet u zelf. Nee, ik vind het mooi dat het een duet is. Ik heb het wel vaker als duet gezongen met een aantal zangeressen. Wat ik verrassend vond was dat Kees het vertaald had naar ik beloof in plaats van ik geloof. En in eerste instantie dacht ik van dat is niet waar het over gaat. Maar het kan. En in zijn vertaling gaat het daar wel over. En dus ik vond het eigenlijk een mooie vondst van hem. Dus ik had ook geen enkel probleem om dat zo te zingen. Nee, er zitten nog een paar zinnetjes Fries zelfs van u in, hè? Ja. Nou, zinnetjes. 2 woorden of zo. Ja, maar u heeft toch Fries gesproken. Ja, dat is vastgelegd. Nou, dat heb ik met het nummer met Siep... heb ik dat ook nog gedaan. Een zinnetje in het Fries. Ja. Dus. Toch, skip maar even door. U kunt dus, heeft u moeite met hem zelf dan te horen? Of bent u wel klaar met dit nummer? Ik ben wel klaar met het nummer. Maar nee, ik heb altijd moeite met mezelf te horen. Om weer over waar we het straks over hadden. Ik hoor dan toch weer dingen waarvan ik denk van... Ja, had ik dat nou maar zo gedaan. Weet je? Dus dat blijf ik altijd houden. En ik vind het moeilijk om
naar mezelf. Er moet echt heel veel tijd overheen gaan. En dan denk ik nog steeds van had ik hem anders gedaan. Maar dan is het niet meer zo vers. En dan heb ik niet meer het gevoel van het zou nog kunnen. Weet je wel, dan is het gewoon te lang geleden. En oké, dan is het nu helemaal zo. Als ik dit terughoor, ben ik bang dat ik denk van die plaat is nog niet uit. Misschien kan ik het nog even bijschaven hier en daar. Dus dat is een ontzettend ongemakkelijk gevoel. Dus in dit stadium luister ik niet naar mezelf terug. Dan zal ik straks De Lifter ook heel stiekem draaien. Doen we in de uitzending. De Lifter, een nieuw nummer. Geschreven samen met Siep voor het grootste deel. Ja. Is dat spontaan ontstaan? Of had u van tevoren al zoiets van nou, misschien wel leuk om er een nummer aan toe te voegen? Hoe is dat ontstaan? Nee, dat is... we waren bij elkaar ten huize van Kees. Ik weet niet meer waarom, kennis met elkaar te maken. Of dat we... hij ging pastoralen zingen en nou ja, daar gingen we het dan over hebben. En goed, in ieder geval, we zaten bij elkaar en we waren in gesprek over nou ja, onze carrières. En ik zei dus op een gegeven moment tegen hem van ja, hij vroeg waarom stop je ermee? Ik zei nou, ik heb niet zo'n zin meer. Optredens dan, hè? Ja, ik word zenuwachtig en in de aanloop naar een nieuwe tour toe. En ik weet niet meer precies wat ik dan moet gaan zingen. En dan moet het allemaal weer beter zijn dan het vorige programma. En daar word ik onzeker over. Kortom, dat wil ik niet meer op die manier. En ik heb het eigenlijk nooit leuk gevonden, echt. Ik bedoel, het is nooit... optreden was nooit voor mij het grote doel waar het allemaal om ging. Het feestje, zeg maar. Ja, het ging mij om het schrijven van de liedjes en het zingen ervan. En als een liedje klaar was het voor mij altijd eigenlijk klaar. En ik vond het ontzettend leuk om het op de plaat te zetten. Maar als die plaat klaar was, dan was het oké, dan hoeft het voor mij verder niet meer. Maar het hoort er nu eenmaal bij. En je moet, als je een plaat maakt, moet je hem ook promoten. En dan is er ook publiek dat het graag wil horen live. Dus in het begin was het voor mij van ja, oké, dan ga ik maar optreden. Maar ik ben niet een podiumdier. En dus dat zoiets vertelde ik tegen Siep. En die begreep het helemaal niet. Want voor Siep is dat waar het om gaat. Weet je, Siep wil dat podium op, wil musiceren, wil met muzikanten of in zijn eentje, het maakt hem allemaal niet uit. Het zal hem wel uitmaken, maar het is een performer, hè? Ja, als hij maar dat podium op kan, als hij maar het publiek kan vermaken of iets vertellen of wat dan ook, als hij maar muziek kan maken live. En dus hij begreep niet dat ik er zo over dacht. En toen zei hij op een gegeven moment van, er zouden eigenlijk iets over moeten schrijven. Ik zei, nou, oké. En Kees begon al helemaal te glimmen. Die dacht, oh god. Hier gebeurt iets. Ja, wat leuk, wat leuk. En, dus ik zei tegen Kees van, ja, we kunnen iets schrijven, maar dan is het dus niet het repertoire van Boudewijn. Nou, nee, dit is leuk. En iets nieuws, dat maakt die CD verrassend. Oké, ja, nou, goed idee. Dus toen hebben we daar zo'n beetje het begin van, nou, hoe moet het dan gaan? En ik zei, nou, toen kreeg ik dat idee van de lifter, die dan staat te wachten met zijn gitaar in de regen en op tijd in het theater moet zijn. En hij heeft pannen, dus hij hoopt dat hij een lift krijgt en dan komt er een auto langs en die neemt hem eindelijk mee. En dat blijkt dan ook een zanger te zijn. En hij heeft mijn opvatting dus over zingen en optreden. En de lifter heeft dan Siep zijn opvatting over. En die vertellen dat dan zo tegen elkaar. En dat werd dan, dat hebben we verder uitgewerkt. Muziek bijgemaakt en zo ontstond de lifter. Ja, want hoe was dat schrijfproces? Want ik zag u zit op een gegeven moment met Siep in een prachtig mooi landgoed, ja. Oranjewold, bij Heerenveen. Ja. Dan had u volgens mij een bovenverdieping. Ja, ik had 2 kamers waar ik werkte en sliep. Tijdens dat hele project?
Ja, ik ben er uiteindelijk... Ik werkte ook aan mijn eigen dingen daar. En uiteindelijk heb ik daar een jaar gezeten. Bijna ieder weekend. Mooie locatie trouwens. Ja, fantastisch. Ja, Ja, heerlijk. ja. Heerlijk rustig. Dus ik ben Maar daar lekker pielen met dat nummer dus. Ja, en ik schreef dan de Nederlandse tekst. En Siep, samen met Kees, schreef de Friese tekst. En ja, zo ontstond dat nummer. Ik heb het idee dat het echt heel minutieus ging op een gegeven moment. Weer die kleine details. Je had het net over Lotte, dat ene stukje. Schrijf je ook met die intentie zo'n nummer? Nou, het was Van ik wil er dan ook niet die ene seconde ergeren over de 10 jaar of zo? Nee, dit is wel uiteindelijk redelijk geworden wat het moest zijn, ja. Maar bijschaven, dat moet je altijd doen. Ja. Tenminste, als je denkt van, dat is nog niet goed, dan moet je het verbeteren. Hoe voelt u het trouwens, die samenwerking met Siep? Ja, fantastisch. Ook hele andere types, hè? Ja. Nee, hij is zeer gedreven en weet wat hij doet. Dus ja, nee, het is heel prettig samenwerken met Siep. En dit nummer symboliseert een beetje het einde aan uw optreedcarrière, mag ik het dan? Nou, ik treed hier niet mee op. Nee, dat bedoel ik maar het verhaal op zich, hè? De lifter. Oh ja, nee, het is wel ons verhaal. Ja, dat was ook het uitgangspunt. Dat ik zou vertellen hoe ik erover denk. En Siep zou vertellen hoe hij erover denkt. Zonder dat we de automobilist Boudewijn de Groot noemen en de lifter Siep van de Ploeg. Weet je wel, dus die namen worden niet genoemd. Maar een kleine hint wel aan het einde heeft hij het nog over Nijedij. En ik heb het dan over de reizigers thuis. Dus dat zijn dan even wat kleine toespelingen. Maar, en iedereen weet ook wel dat het over ons gaat. Maar Ja. we worden niet bij namen genoemd. Mooi project, dit. Ja. Om mee gemaakt te hebben, om mee te bemoeien. Ja, ik vind het jammer dat het klaar is eigenlijk. Ja? Ja, nee, ik vond het ontzettend leuk werk in de studio. En het is vooral ook omdat het ontspannend is. Weet je, het is niet mijn plaat. Dus de onzekerheid iedere keer van is het wel, weet je wel. Dat, en ik heb ook niet de eindverantwoordelijkheid. En uiteindelijk is het Kees die beslist of het is geworden zoals hij het graag wil. En dat werkt heel, heel prettig. Heel ontspannen. En die taal, het Fries, dat past wel bij de Boudewijn de Groot nummers? Dat het gevoel een beetje? Nee, Fries is nou heb ik bij de vorige cd ook al geroepen. Dat Fries is een fantastische taal om in te zingen. Het heeft heel veel woorden ook die in het Engels ook, waarvan je hoort van, dat is Engels, weet je wel. Dat hebben ze, in Engeland hebben ze dat op een gegeven moment overgenomen van de Scandinaviërs waarschijnlijk en de IJslanders die daar, en de Denen die daar in de middeleeuwen naartoe gingen. En het Fries was natuurlijk ook verbonden met de Germanen en de Scandinaviërs en zo. Dus dat vermengde zich enorm. In die zin is het Fries een behoorlijk soepele taal. Ook al klinkt het af en toe wat hard en hoekig. Maar het is... wat ik zeg, soepel. Het klinkt prettig in het Fries. En behalve dan naast de pot gepist. Als je dat, als je niet weet wat er gezongen wordt, dan kan je het wel eens verkeerd verstaan. Naast de pot pisje. Ja. Maar nee, maar dat vond ik van de vorige cd. Ik vond het verrassend hoe zingbaar. Maar dat hoor je natuurlijk ook al bij de kast en zo. Nee, dat klinkt zo lekker. Nee. Geen enkel probleem, het Fries. En het Friesland toch een beetje in uw hart gesloten inmiddels? Friesland? Ja. Ja, ik vind... ja. Nou ja, ik heb daar wat vaker voor deze tijd ook al
rondgereden. En het spreekt me wel aan. Ja. Ik hou van die openheid. Maar kijk, Friesland was tot dan een vrij platte provincie. Weet je, uitgestrekt met veel water en weilanden. Maar het viel me op dat nu ik er wat vaker en intensiever geweest ben, dat het heel veel warm landschap ook heeft met bos en veel hogere begroeiing dan alleen maar het gras, zal ik maar zeggen. En dat vond ik wel verrassend. Dat vond ik wel mooi. En de samenwerking met Kees? Het was heel makkelijk. Het is heel makkelijk. Want die komt toch met uw tekst aan, met een project. Gaat heel veel tijd in zitten. Nee, dat is niet niks. We hebben er wel veel aan gewerkt. Want ik vond wel in het begin dat een aantal dingen, dat die de finesses van Lennart zijn teksten niet altijd had overgebracht naar het Fries. En soms kon dat niet, omdat het daar Fries andere uitdrukkingen heeft of andere woorden. Het had natuurlijk ook te maken met het rijm. En dat was dan af en toe even sleutelen, maar daar had hij geen enkele moeite mee. Hij heeft nooit gezegd van, dit is de vertaling en zo wil ik het hebben. Hij was heel buigzaam, heel flexibel, heel soepel in het veranderen. Waarvan ik dacht dat het beter zou kunnen, of anders zou moeten, omdat anders de zeggingskracht verloren ging. Daar heeft hij onmiddellijk dat aangepast en veranderd. Mooie samenwerking. Ja. Mooie taal, mooi project. Hij heeft het prima vertaald. En de muzikanten vind ik echt waanzinnig goed. En alles is gezongen zoals het gezongen moet worden. Dat vind ik... wat ik er straks zei, en daar sluit ik mee af. Er zijn stukken die beter gezongen zijn dan ik ze gezongen heb. Dus... Dat vind ik mooie laatste woorden. Dankjewel voor de gastvrijheid. Dank veel voor het mooie project en de mooie nummers. Oké, we zien elkaar in de tv-studio. Ja, november. Dankjewel. Oké. Top. Het kwam mij bakken uit de hemel. Hij stier alleen nog langs de dik. De man met zijn gitaar, wie onderwijst naar zijn publiek. Want zijn auto liet hem steen en alles riet om hem voorbij.